jij een kind heel gelukkig ziet met hetgeen wat jij doet, ja. Daar doe je het voor? Daar doen we het voor. Toch het geluk zien in de ogen van een kind wat er niet voor gekozen heeft om in dit land geboren te worden. Ik ben Martijn, een Brabantse programmamaker. En in Ver Gezocht ga ik met een camera op pad om inspirerende Brabanders te ontmoeten die in het buitenland een verschil maken. En in deze aflevering reis ik af naar Nairobi, de hoofdstad van Kenia. Met ruim 3 miljoen inwoners kampt de stad met grote ongelijkheid. Ondanks de economische groei die het land doormaakt, blijft goed onderwijs en gezondheidszorg voor velen onbereikbaar. Maar er is iemand die dat wil veranderen. Deze keer het ongelofelijke verhaal van de 47-jarige Kim, die zich hier in Nairobi inzet voor de kinderen uit een van Kenia's grootste sloppenwijken. Een missie die wordt gedwarsboomd door enorme tegenslagen, waardoor ze tot 2 keer toe helemaal opnieuw moet beginnen. Oké, Kim, we gaan even helemaal terug naar het begin. Hoe ben jij hier terechtgekomen? Nou, het is allemaal begonnen in 2014. Via een voetbalclub ben ik terechtgekomen in een uitwisseling van kinderen uit Kenia. Elk jaar komt er een voetbalteam naar Nederland, naar een voetbalclub, waar mijn zoon dus ook voetbalde. En mij leek het heel interessant om kinderen op te vangen. Ik had kinderen in huis en daar kwam ook een coach mee. En om een heel lang verhaal kort te maken, die coach is nu mijn man. Ja, zo hebben wij elkaar leren kennen en zo ben ik eigenlijk ook in het Kenia gebeuren terechtgekomen. Die voetbalteams, dat zijn allemaal kinderen afkomstig vanuit Mathare. Mathare is een sloppenwijk hier in Nairobi. Dat is ook de plek waar mijn man is opgegroeid. Ja. Maar dat ik hier terecht ben gekomen, komt eigenlijk door een van de kinderen die ik op heb gevangen in mijn huis. Je hoort allemaal die verhalen en je hebt het er thuis aan de keukentafel over. Maar om het toch echt te ervaren, ja, dat heeft mij eigenlijk wel hier gebracht. Door het intensieve contact in Nederland met de Keniaanse voetballertjes en de opbloeiende liefde tussen haar en haar man Liki, raakt Kim steeds meer geïnteresseerd in het land. Om met eigen ogen de leefomstandigheden van de Kenianen te zien, besluit ze de sloppenwijk Mathare te gaan bezoeken. Voordat ik ging had ik gewoon zoiets van, ja, ik ga niet met lege handen. Kijk, door het contact met die jongen had ik gewoon zoiets van, ja, wat kan ik doen? En hij vertelde mij, ja, weet je, mama, als ik thuis kom van school moet ik huiswerk maken en is het donker. En we hebben dan een lampje, daar hebben we niet altijd geld voor om kerosine te kopen. En het geeft ook niet zo heel veel licht. Dus toen ben ik in Nederland een actie gestart voor lampjes op zonne-energie, in dit geval de Wakka Wakka lampjes. Ja, wat eigenlijk heel klein begonnen is helemaal uit de hand gelopen. Ja. Want ik dacht 17 lampjes mee te nemen, dat werden er uiteindelijk 202. Kim reist met een bevriende stewardess in 24 uur op en neer naar Nairobi om licht in de duisternis te brengen. Eenmaal in de sloppenwijk werkt ze nauw samen met Liki om de lampjes een goede bestemming te geven. De keer erop dat ik terugkwam, ja, dan pas hoor je hoeveel dat lampje betekent. Het is echt levensveranderend. Vanaf dat moment ging ik naar bed en stond ik op met Afrika in mijn hoofd. En zoveel nieuwe ideeën. Dus ik ben daarmee verder gegaan. En ik heb denk ik 3 keer zo'n vlucht met mijn vriendin gedaan. In 24 uur, 24 op en neer. uur tijd. Vraag me niet hoe ik het heb gedaan, want ik weet het gewoon niet. Maar ja, dat hebben we gedaan. Kim begint samen met Liki en andere betrokkenen de Move Up Foundation. Wat begon met het uitdelen van lampjes is uitgegroeid tot een organisatie die schooluniformen verschaft, kinderen met speciale behoeften ondersteunt, voorlichting geeft, menstruatiecups aanbiedt en sportactiviteiten organiseert om jongeren gemotiveerd en van de straat te houden. In 2019 besluit Kim, die oorspronkelijk uit de omgeving van Helenaveen komt, om definitief in Kenia te gaan wonen. Dus we zijn hier samen gaan werken. We hebben hier op een gegeven moment in Mathare een stuk grond kunnen kopen met huisjes. Ja, en toen zijn we het gaan opknappen. We hadden denk ik 3 of 4 huisjes waar we gewoon met de kinderen een weekprogramma zijn gestart.
En dat was vooral gewoon plezier hebben, talenten ondersteunen, zingen, dansen. Dus we hadden gewoon heel veel plezier. Het was gewoon een hele leuke, knusse plek. Maar dat heeft maar 1,5 maand mogen duren. Toen is alles in vlammen opgegaan. Nee joh. Ja. Doordat een dronken vrouw 's nachts in haar huis een vuurtje stookt, gaan meer dan 40 huisjes in vlammen op. Waaronder die van de pas opgerichte stichting. Dankzij de inzet van de kinderen en financiële steun uit Nederland vindt Kim de kracht om door te gaan. Ze besluit een nieuw centrum te bouwen, ditmaal van steen. Dus we rijden nu naar Mathare. Ja. En dit is één van de sloppenwijken van Nairobi? Ja, het is de één na grootste sloppenwijk van Kenia. Hoeveel man wonen daar dan ongeveer? 500.000. Oh, wauw. Nou, dit is Mathare. Is het hier nou wel veilig om te lopen? Ja, Met zo'n joekel van een camera? als jij hier alleen zou lopen, zou het niet zo veilig zijn. Maar ja, ik kom hier zoveel. Jouw kennissen min of meer. Mij kennen ze. In dit gedeelte in ieder geval. Ja, precies. Ja, dit is Mathare 4B. Dit is eigenlijk het gebied waar wij ons centrum ook hebben. En waar we eigenlijk dus wekelijks zijn, waar we de kinderprogramma doen Ja. met de kinderen hier. Hier speelt het zich allemaal Hier af. speelt het zich af, ja. Ja. Abadi, mam. Sorry. Kim, wat is dit nou voor een wijk? Hoe leven deze mensen hier? Ja, zoals je misschien aan de omgeving kan zien, wonen mensen veelal in mabati-huisjes. Mabati is metalen platen met hout. Kleine huisjes, vaak met grote gezinnen. Ouders met 5 kinderen, soms wonen opa en oma er ook nog bij, weet je. Dus het is echt wel Met z'n allen op een elkaar hele gepropt. kleine oppervlakte waar ze met velen wonen, ja. En wat is nou de meest voorkomende hulpvraag voor de kinderen hier? Hulp voor school, schoolgeld en eten. Ouders zijn vaak werken, kinderen zijn dan alleen thuis als ze niet op school zijn. Ze hopen dan dat ouders terugkomen, dat ze iets van geld hebben verdiend, waardoor er eten op tafel komt. En een kind gaat vaak met 1 maaltijd per dag gewoon naar bed. En met een beetje pech dus helemaal niet. Dus ja, voedsel is wel een schrijnende vraag ook, ja. Niet alleen voedsel, maar ook woonruimte is op dit moment hard nodig. 2 maanden voor mijn bezoek werd Mathare getroffen door hevige overstromingen. Bij een damdoorbraak in het westen van Kenia zijn 40 mensen omgekomen. Die dam gaf het na dagenlange regen en daarna ontstonden grote modderstromen. Ook in de rest van Kenia en buurlanden zijn er overstromingen. En daarbij zijn zeker 100 doden gevallen en raakten 185.000 mensen dakloos. Door de overstromingen zijn mensen dus veel kwijtgeraakt. Woningen in boedel en zijn ze moeten vluchten eigenlijk. Want door die overstromingen dus zijn die huisjes hier weggevaagd. Ja, Met name degene dicht bij de rivier en de zijtakken. ja, precies. Die mensen zijn hun huis kwijt. Die zijn hun huis kwijt. Die hadden al niks en hebben nu Die helemaal hebben niks. helemaal niks meer. Het is een enorm drama voor Nairobi. Ja, dat was een enorm drama. Nou vingen wij in ons centrum natuurlijk heel veel mensen op. Met alle geluk hadden wij dus een stenen gebouw staan. Ja, totdat de overheid andere plannen had. En ja, zij besloten om 30 meter van de rivier alles af te breken. Nou stonden wij niet op de kaart, omdat wij niet aan een rivier zitten, maar aan een zijstroompje. Hoopten wij gespaard te blijven. Maar dat is helaas niet zo. Ja, Jullie centrum ons centrum. is met de grond gelijk gemaakt. Ja, Jullie is centrum weg. wat in aanbouw was, Ja. jullie droom. Ons ecocentrum met onze mooie ecotuin waar wij groenten zouden gaan kweken met de kinderen. Waar kinderen hun talenten konden ontwikkelen in dansen, zang, modeshows, schilderen. Onze muziekstudio, onze gym, ons voetbalveldje op het dak. Alle plannen die we hadden is in 1 dag tijd gewoon met de grond gelijk gemaakt. En even ter verduidelijking, dat is dus vorige week gebeurd. Ja. Het nieuwe centrum wordt gemarkeerd met een kruis en vervolgens in razend tempo met de grond gelijk gemaakt. Dit gebeurde zogenaamd uit veiligheid,
Maar volgens de bewoners had de regering al lang andere plannen voor het gebied. Nou, we lopen hier dus door het gebied waar alles is weggeveegd. Het is echt bizar, joh. Dit is echt gewoon een warzone. Alles is weg. Nou heb je dus eerst een brand meegemaakt. Je was alles kwijt. Vervolgens, door de overstroming of door de politiek, raak je je tweede gebouw weer kwijt. Hoe ga je om met het verdriet na weer zo'n tegenslag? Ja, kijk om je heen naar die kinderen. Je gaat samen zitten, je gaat gewoon weer mooie nieuwe plannen maken, waardoor rouw omgezet wordt in nieuwe positieve kracht. Wij zijn ons centrum kwijt. Ja, een communitycentrum voor iedereen, het is niet mijn huis. Maar er zijn mensen die zijn echt gewoon alles kwijt. En ja, weet je, mensen die niks hebben, die hebben de grootste positiviteit. Dus als je met hun samen gaat zitten, dan krijg je dat ook gewoon mee. En dan krijg je gewoon de kracht weer om door te gaan. Dus ja, we gaan een nieuw plekje maken. En in die tussentijd gaan wij gewoon verder denken waar we straks misschien toch weer iets groots neer kunnen gaan zetten. Ze krijgen jou niet gesloopt? Nee, moeten ze nog even doorgaan. Ja. Ondanks de vele tegenslagen is Kim vastberaden om te blijven vechten voor de toekomst van de kinderen in Mataren. Toch is het voor haar nog te pijnlijk om mij de plek van het verwoeste centrum te laten zien. Daarom verlaten we de Sloppenwijk om hier morgen weer terug te keren. Ik ga vandaag mee om een aantal projecten van de stichting te bekijken. Ondanks het gebrek aan een gebouw gaan de activiteiten met een beetje improviseren gewoon door. In een tijdelijk onderkomen bezoek ik het Menstruatiecup-project. Habari. I'm happy to see you here all today. I hope you all dare to speak out freely, ask questions. Thank you. You know what menstrual cup is? Have you ever seen a menstrual cup? Vandaag doen wij een menstruatiecup-project. Kinderen gaan vaak niet naar school als zij menstrueren, waardoor ze dus gewoon een hoop van school moeten missen. En dat is ook bewezen in de cijfers dat meiden achterliggen op jongens. Wij willen dus menstruatiearmoede aanvechten door duurzaam iets te geven. En omdat wij een ecologische, sustainable organisatie zijn, hebben wij gekozen voor Menstruatiecup, waar een kind 10 jaar lang gewoon mee kan doen. Dus eigenlijk gewoon de schoolperiode mee door kan. Dus wat we vandaag gaan doen is een klas geven om uit te leggen over hygiëne en over de Menstruatiecup. So the first thing you do, you wash what? You wash your hands, okay? Yes. Wij doen dit nu al meer dan 8 jaar. En wij horen gewoon verhalen dat zij gewoon geen geld hebben voor pads te kopen. Ja, wat doe jij als je moet kiezen voor eten of een menstruatieproduct? Dan kies je toch vaak voor eten. Zoek je andere oplossingen om je menstruatie door te komen. En vaak gaat dat met stukjes stof, bladeren. We hebben al gehoord dat iemand een sok gebruikte waar ze zand in deed. Om zo, ja, dat absorbeert, om zo de periode door te komen. Ja, dat gaat met alle gevolgen van dien, want het gaat met infecties en ziektes. Dus vandaar dat wij dus met die menstruatiecup komen. En dan krijgen ze er een waar ze gewoon 10 jaar lang eigenlijk gewoon mee kunnen doen. En worden ze ook daadwerkelijk gebruikt? Ja, er zijn enkele gevallen die gebruiken het 1 keer en dan voelt het toch nog niet vertrouwd. Daarom doen wij ook evaluaties. Dan komen we daarop terug en dan gaan we ook in gesprek. Waar ligt het dan aan dat het niet lukt? Sommige meisjes zijn ook gewoon echt bang. Dus daar gaan we ook gewoon gesprekken mee aan. In sommige gevallen lukt het niet, maar in de meeste gevallen van onze ervaring nu van 8 jaar kan ik zeggen dat het gewoon wel lukt. Ja. En dat ze uiteindelijk gewoon echt heel erg blij zijn met het product. En voor hun is het gewoon echt wel een levensverandering wanneer ze een menstruatiecup hebben. Dit maakt echt wel impact dan. Ja. Come and dance. You want the mic? We raise up with a menstrual cup. Up, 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 up. With your cup, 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 cup. Heeft het project nou ook geholpen om het stigma rond menstruatie hier in deze gemeenschap te verminderen?
Ja, absoluut. Ja. Het wordt steeds meer open. Er wordt steeds meer over gesproken, ook op scholen zelf. En wij hebben zelf dus die song gemaakt om een beetje het stigma tegen te gaan. Zo van, ja, kijk, het is heel normaal om erover te praten en te zingen en te dansen en deel het met elkaar. En jullie zijn de generatie die het over moeten gaan brengen op de jongere generatie. Dus bereid ze gewoon voor en praat er gewoon over, want het is gewoon heel belangrijk. Dit keer is het een vrij jonge groep met maar 7 meisjes die al menstrueren. Zij krijgen direct een cup mee. De overige leerlingen hebben dankzij de les van vandaag alvast een idee gekregen en blijven in contact met de stichting, zodat ook zij een cup kunnen krijgen zodra het zover is. We gaan de straat weer op voor een ander project van de stichting. Op naar het volgende project, het uitdelen van schooluniformen. En ja, aangezien het centrum weg is, gebeurt het niet in het centrum, maar midden op straat. Ze hebben hier achter mij een tent neergezet waar het feest al aardig losgebarsten is, zo te zien. Het straatfeest, leuk hè? Ja, we hoeven geen vergunningen voor aan te vragen. Nee, hoor, zo werkt dat hier niet. Gewoon doen. Gewoon doen, ja. Gaat het altijd gepaard met allerlei dans en muziek? Ja, als wij een uniformproject doen, dan gaan de scholen strijden tegen elkaar. Ze gaan altijd dansen of performen, soms acteren. Dus dat is altijd weer een verrassing. Ja, dit is een traditionele dans, dus dat vind ik ook wel heel erg leuk. Ja. My father is a pilot because of education. Father, mother, give me my right to be educated. Het uniformenproject is een project wat wij speciaal doen voor de scholen. Kinderen die mogen niet zonder uniform naar school. Mensen hebben vaak geen geld om een uniform te kopen. Dus jullie sponsoren eigenlijk een nieuw schooluniform? Ja, wij doen reparaties. Dus we hebben van elke school wel een stukje stof, zodat iemand het repareert. Maar af en toe geven we dus gewoon hele nieuwe uniformen uit. Sawa, tuombe alafu tuanze program. Sawa. En dan volgt het uitdelen van de uniformen, waardoor deze kinderen in de schoolbanken blijven en een leerachterstand voorkomen. Bill Clinton. Sabrina. Wat drijft jou nou? Waarom doe jij dit allemaal? Ja, de eerste keer dat ik in Kenia kwam, die 24 uur op en neer, ik had het gevoel dat ik thuis kwam. Daarnaast werd ik natuurlijk verliefd op een Keniaan en ben ik daarmee getrouwd. En dan is het ja, ga je in Nederland wonen of hier? Uiteindelijk hebben we gekozen om dan hier te wonen. Ja, als je die kinderen hier ziet en de mensen ook gewoon. Ik had gewoon het idee van ik moet hier gewoon zijn. Iets trekt mij. Het is een magneet die mij gewoon hier naartoe getrokken heeft. Dus ja. Zijn er dan bepaalde momenten waarop dat gevoel echt bevestigd wordt als je hier bent? Ja, absoluut. Ja. Als je een kind heel gelukkig ziet met hetgeen wat jij doet, ja. Daar doe je het voor. Daar doen we het voor. Toch het geluk zien in de ogen van een kind wat er niet voor gekozen heeft om in dit land geboren te worden. Ik zie jou supermooi in de weer met al die kinderen hier. Ja. Maar ik weet dat jij thuis ook nog een zoon en een dochter hebt zitten. Ja. Die heb je in Nederland achtergelaten toen je hier naartoe ging. Ja. Dat is het moeilijkste wat ik in mijn leven heb gedaan. Ja? En die drang was dus wel zo groot om hier naartoe te gaan, dat je het wel hebt gedaan? Ja, weet je, het leven bestaat gewoon uit keuzes maken. Ik zat op dat moment in een fase in mijn leven ja, dat ik die keuze gewoon heb moeten maken voor mezelf. Maar het liefst had ik mijn kinderen meegenomen. Maar dat wilden ze niet? Nee, zij zaten op school. Ze hebben daar hun vriendjes en vriendinnetjes. Ja, mijn kinderen zijn inmiddels natuurlijk alweer een beetje ouder. Ze zitten beide in een relatie, dus ze hebben ook beide hun eigen leven. Het contact is er nog wel? Ja, absoluut. En dat is ook goed? Ja, ja. Kijk, het is iets waar ik voor gekozen heb en mijn kinderen natuurlijk niet. Soms weet je niet waarom dat je keuzes maakt. En iedereen heeft zijn eigen weg die hij moet bewandelen, denk ik.
Het is ook wel iets wat ik mijn kinderen heb laten zien van je moet je hart volgen. Ik denk dat dat wel iets is wat ik hun heb mee kunnen geven. Maar niettemin, ik heb hiervoor gekozen, mijn kinderen niet. En ook daar sta ik elke dag mee op en ga ik elke dag mee naar bed. Voel je ooit schuldig dat je hier naartoe bent gegaan? Tuurlijk. Ja. Ja, moeilijk, Martijn. Ja. Maar ja, wel een heel moedig besluit. Ja, dat blijft een moeilijk onderwerp natuurlijk. Ja. Ik snap het. En dan is het mooi om jou hier zo te zien met de kinderen. Weet je? Ik zie jou zoveel liefde, zoveel geven. Ja. Dat is zo bijzonder. Ik denk dat ik mijn kinderen ook altijd heel veel liefde heb gegeven. Ja, tot het moment dat er iemand anders in mijn leven kwam en uiteindelijk overwint dan toch de liefde. Een pijnlijk, maar moedig besluit van Kim om hier in Kenia haar hart te volgen. En aan het einde van de dag, wanneer de uniformen zijn uitgedeeld en de kinderen weer huiswaarts keren, vindt Kim ook de moed om er nog 1 plek te laten zien. Dit is de plek? Ja, dit is het slagveld. Ja. Ja. Ik sta op de tribune. Dit was een tribune? Dit was de tribune, ja. Wauw. Ja. Pijnlijk om hier te zijn? Ja. Ja? Ja. Het is echt nog zo kort geleden gebeurd. Ja. Dit was onze droom. Ja. Dit was het dansgedeelte. Waar je nu loopt, denk ik dat dit het einde van de muur was. En dan zou hier de tuin beginnen. Wat gaat er door je heen nu je hier op deze plek staat? Ik merk dat ik ben heel boos, omdat het ook gewoon nergens op slaat. Je probeert gewoon iets goeds te doen, waar de overheid gewoon gigantisch op hapert. Wat ik zie, wat hun hebben gedaan, is gewoon de situatie voor de mensen, de Kenianen zelf. Ja, dat is gewoon verergerd. 50.000 mensen, zoek daar nog maar eens een plek voor. Ja, en niettemin hebben wij ook wel weer wat plannen hier voor deze grond. Nou, dan mogen we geen gebouw meer bouwen hier, maar kijk eens wat een ruimte. Dus we gaan hier misschien wel een sportveld maken voor de community waar ze kunnen voetballen, basketballen, volleyballen. En gaan we op het andere plekje lekker iets nieuws bouwen. Ja. Ja, nieuwe plannen maken. Ja, wel nieuwe plannen maken. Ja. Jij geeft niet op in ieder geval. Ik geef niet op. Kijk, ze hebben ons centrum neergehaald, maar onze droom is er gewoon nog. Dus dat gaat gewoon door. Ja. Ja. Kim Verkoelen verhuisde van Nederland naar Nairobi om licht te brengen in de donkere hoeken van Mathare. Ondanks de vele obstakels en tegenslagen op haar pad blijft haar inzet voor de gemeenschap onverwoestbaar. En is ze voor velen hier een lichtpuntje in de duisternis.